Ja, onbeschrijfelijk. Fantastisch. Echt iets waar we al heel, heel erg lang naar uitkijken. Echt super. Ja. Jullie mogen nu voor het eerst vanavond weer samen zingen. Ja. Ja, en ja. Wel buiten dan, hè? Maar... Wel buiten, met 1,5 meter afstand. Natuurlijk een beetje afstand houden, wat af en toe best heel moeilijk is, vooral bij het koffie halen. Maar we proberen ons zoveel mogelijk aan de regels te houden. Hoe was het om al die tijd online te moeten zingen? Nou ja, weet je, online is beter dan niets. Het online zingen, dat was, ja, ik vond het niet veel en heel veel mensen vonden het niet veel. Maar ja, je leert wel en je ziet elkaar ook, hè. Dus je hebt toch nog een beetje contact met elkaar. Dus je bent nog een beetje op de hoogte van wat er reilt en zeilt bij iedereen. Ja, dat is gewoon hartstikke fijn. Maar niets gaat boven het samen zingen en samen repeteren, want dan hoor je ook weer de andere stemmen. 3, 4. En dat is wel echt het allerfijnste. Dus gaan jullie al bezig met een bepaald stuk straks? Nou, zowel afdeling Classic heeft een optreden gepland staan 3 oktober. En de musical heeft eind oktober, volgens mij iets van 28 en 29 oktober, hebben wij ook een optreden gepland staan. En bij Classic gaat het in Hof 88 doen in de kapel. En wij gaan dat in de zaal van Hof 88 doen. En Junior is ook bezig. Die hebben nog een keer een open repetitie. Dus eigenlijk zijn alle 3 de afdelingen zijn echt heel erg goed bezig. Ja. Echt weer aan het zingen en aan het dansen. En alles kan weer. Ja, alles kan weer. Met mate, maar het begin is er. Ik droom zo zonderling, zo paranoïde, van verbrande dorpen, van genocide. Hoe zou dat komen? Al die rare dromen, die gekke symptomen. De dokter zei, dat hoort erbij. Dat heeft ieder persoon, dat is gewoon. Hoe lang ben jij lid? 21 jaar. Ja, dan kan je dat niet zomaar een jaar missen, hè? Nee, het is familie voor mij. Het is een heel groot deel van mijn leven. En ja, fantastische mensen. Fantastisch om te doen natuurlijk. Zingen, dansen, toneelspelen. Ja, geweldig. Ja, ik ben er helemaal blij van.